Het koningspaar begon vandaag met een bezoek aan Nederlanders die in Groot-Brittannië wonen. Iets daarna ontmoetten ze de koningin van het land, Queen Elizabeth. Samen reden ze met een koets door Londen. Langs de route stonden ook veel kinderen die in Groot-Brittannië op vakantie zijn. Best wel gaaf, want eerst stonden we daar in het park en toen zag je de hele ceremonie. En toen zijn we hier naartoe gelopen en toen zag je hem nog in de koets rijden. Het was best wel kort voor hoe lang we moesten wachten, maar het was wel heel cool om dan te kunnen zien. Later in de middag bezocht het koningspaar het gebouw van de Britse regering. Veel mensen waren benieuwd of de koning daar ook iets ging zeggen over de Brexit. Dat is het vertrek van Groot-Brittannië uit de Europese Unie, de EU. The United Kingdom has decided to leave the European Union. It truly saddens us to see a close partner leave. But of course, we fully respect your country's choice. 2 jaar geleden mochten de Britten daarover stemmen. Wilden ze bij de EU blijven of niet? De meerderheid koos nee en dus komt er een Brexit. Dat betekent dat over een klein half jaar het land officieel uit de EU gaat. Vanaf dat moment zullen er weer strenge controles komen aan de grens van Groot-Brittannië. Hoe dat precies gebeurt is nog onduidelijk. En ook is nog niet duidelijk wat voor gevolgen dat heeft voor de handel tussen de verschillende landen. Toch denkt de koning dat het ook in de toekomst goed zal gaan. Our ties will never be broken. However high the waves may rise, the United Kingdom will remain an important partner for the European Union and for us, your North Sea neighbor. Morgen praat het koningspaar hier nog verder over met de premier van het land, Theresa May. Maar eerst gaan ze vanavond dineren. Hier in Buckingham Palace samen met 170 andere gasten in het paleis van de Queen. Suze van Kleef werkt voor het Jeugdjournaal in Groot-Brittannië en heeft koning Willem-Alexander en koningin Maxima de hele dag gevolgd. Ze staat nu voor Buckingham Palace, het paleis dus van Queen Elizabeth. Suze, er is veel te doen over dit staatsbezoek, hè? Waarom is dat? Nou, eigenlijk ten eerste vooral omdat het een hele grote eer is. Want zo'n staatsbezoek, dat gebeurt eigenlijk bijna nooit meer. Want Queen Elizabeth die heeft besloten om wat minder te gaan werken. Omdat ze ook al wat ouder is. Ze is al 92. En dus doet ze dit nog maar 1 keer per jaar. En dus was het een grote eer dat Maxima en Willem-Alexander dit jaar mochten komen. En je ziet ook dat er heel veel ceremonieel uit de kast wordt gehaald. Heel veel tradities, heel veel pracht en praal. En dat gaan we vanavond nog veel meer zien. Want dan gaat er inderdaad hier een gala-banket plaatsvinden en dan trekt iedereen natuurlijk zijn allermooiste jurk of smoking uit de kast. Ja, en als de koning en de queen dan met elkaar kletsen, hè, waar hebben ze het dan over? Ja, dat gaat vooral over de banden tussen het Verenigd Koninkrijk en Nederland. Er is een hele lange vriendschap al tussen die twee landen. En ze willen eigenlijk dat die doorgaat, ook na de Brexit. Dus ook nadat de Britten uit de EU stappen. Dat gaat bijvoorbeeld inderdaad over de handel, economie. Nederland verkoopt heel veel spullen aan het Verenigd Koninkrijk. Het Verenigd Koninkrijk verkoopt ook weer heel veel spullen aan Nederland. En ze willen dat dat doorgaat in de toekomst ook. Ondanks dus dat vertrek uit de Europese Unie, ondanks die Brexit, moet die vriendschap blijven bestaan. Oké, het klinkt wel allemaal een beetje serieus, hè? En het is ook echt een deftig bezoek. Wordt het ook nog een beetje gezellig? Wordt er ook gelachen bijvoorbeeld? Of hoort dat er niet bij? Ja, ik denk dat er af en toe best een klein grapje gemaakt wordt. Maar ik denk niet dat ze vanavond met de slappe lach aan tafel zitten. Want ja, het blijft toch ook wel heel erg serieus, deftig, chic. Dat hoort ook een beetje bij het Britse koningshuis. Hè. Dat is toch een beetje traditioneel. Een beetje stijf, zouden mensen misschien ook nog wel kunnen zeggen. Maar je weet het niet. Misschien als de journalisten weg zijn en ze zijn een beetje onder elkaar, dan wordt het nog wat gezelliger. Je ziet dat we Maxima en Willem-Alexander, die slapen hier ook bij de Queen. Dus die hebben een logeerpartij. En misschien zitten ze morgen samen aan het ontbijt en kunnen ze het daar dan over iets gezelligere onderwerpen gaan hebben. Ja, ik ben benieuwd of we daar nog achter komen. Suze, dankjewel.